Ja, wat zullen we nou beleven? Ja! Tegen de loken! Moet even. Cruciale stand! Geef me alsjeblieft de kant. Jongens, dat is hier een keertje. Je kan wel menen dat het maar gewoon een keertje is en dan dit keer om vuur. Je geeft slaan op, joh. Dit is ja, eigenlijk de Harm en Ali Dijkstra-partij. Wij zijn Ali's. De Ali's van de familie? Ja. Verneemt naar Beppe Ali. Ja, zeker. ja. Ja, daar ben ik trots op. Ja, we hebben trots op. Het is warm en alidooi. Het is warm en alidooi. En we doffen mooi en mooi. Wat een kind dat we doen dat we na. Het is warm en alidooi. Het is warm en alidooi. En we doffen mooi en mooi. Wat is dat voor een familie, de Dijkstra's? Nou, we vertellen net alles. Nee, maar heel gezellig. ja, gezellig. Heel gezellig. Ja, warm. Nou, Grappig. Familie. Grappig. Ja. Echt. Ze binden van elkaar. ja. Maar ik wel fanatiek, hè? Ja, dat weet je wel. Heel mee. Ik ben mee. Ja. En we kunnen net hoe eens verliezen. Zo, specialiteit, hoor. Ja. Geweldig. Wat Jerk, je hebt 2 keer verlaten. 2 keer verleden. Ik heb 2 keer verleden en dan wordt er via dit met mij een hele dag net meer praten. En hij traint alle weken. Want ik ben natuurlijk verschrikkelijk vol. Het is wel een fanatieke familie, hè? Ja, en ik gemeen. Ja, verschrikkelijk. Ja, maar dat moet ik zo. Dan? Ja, vlokken, skel en razen. Nee, wat doen we net? Uw mem, je hebt wel ja, dat is Beppe Ali. Dat wie de allerleefste vrouw van de hele wereld, maar dat zou iedereen van hem hebben. Maar uw mem wie dat. Maar uw mem hier ik streekjes. Dat wie de voeligheid in het spultje doen. Ja, dat hebben wij alle in gekregen. Maar ik uw mem, na de tijd, weer door. Ja, het is een warme persoonlijkheid. Schat. Schat van een vrouw. Altijd in voor een geintje, een grapje. Vierde het leven maar een knipeeg. Ja, Ik denk dat dat weer. wat Ja. bijzonder. Ja, hartstikke. Ja. En een boel wat u daar Uw dagen, ja. altijd op hakken. Ja, altijd hakken. Ja, op hakken, Ja. inderdaad. Ja. Ja, goed op reden. Ja, goed. Nou, dat heb ik net van bij. Wat een kind dat we doen dat we na. Het is warm en alidooi. Het is warm en alidooi. En we doffen mooi en mooi. Wij zijn wel een hechte familie. Ja, nou, net Martin zei nee, wij horen de Fleur wel best in. Maar Jeddy zegt nou, het hebben die een gekke boel. En als de score kant in de familie komt, is er dan wat tussen komen? Of? Ja, als die juist wel. Als het maar mooi Ja, is. Ja, en maar is net gemeenspelen. Nee. Dat doen wij wel. Dat doen wij wel ook wel. Ik ben van de koude kant. Ja. En nu dat te dwang bij de dik? Ja, poerbest. Ja, poerbest. Ja, je mag dus de grote moeder er wel eens even in slingeren, maar het komt altijd pleeg. Als er wat is, zes het, we lossen het op, na het een biertje en dan is het weer feest. Dat is uw familie. Je bent een grutskap, hè? Absoluut. Ja. Je ouders leven niet meer, maar als ze er nog wezen zijn, hoe zullen ze hier omrennen? Ze trots als een pauw. Ze trots als een pauw. Ja, echt. Ze zijn er. Onherroepelijk, ja. Ze zijn erbij. Ja, dat weet ik zeker.